Nou, vandaag was een mooie dag. We hebben vandaag verschillende collega's bevorderd. En ook twee groepen mooie ambtsjubilea uitgereikt. Dus dan collega's 25 jaren in dienst en zelfs ook een groep met 35 jaar in dienst. Hè. Dus deze bijeenkomsten zijn ontzettend waardevol voor ons. Juist voor die erkenning en die waardering die vandaag centraal staan. Ik hoop daar importante panos. En ook voor de collega's. Vandaag hebben we in totaal van de twee groepen zo rond de 40 collega's, 35 collega's. Avete todo un dia tremendo, un dia con nos ting basarato to guardando riba jeka, contento, bom ambiente, tremendo speech de nos corps e hoop gente, família nos toerte genaan, dus ons passa tremendo. Zag je daar ook hele mooie bijeenkomst. Het is letterlijk een familiebijeenkomst, dus de collega's komen met hun familie. Ja, je hoort kleine kinderen op de achtergrond brullen. Met hun ouders komen ze hier. En het is daarmee ook echt een familiebijeenkomst. Wij zijn zelf één grote familie en vandaag is dat een extra gezellige bijeenkomst voor ons. En zou ik het daar hoop je importante para ons corpo, omdat, zoals ik al zei, erkenning en waardering, dat is centraal. Rechtsposities moeten op orde zijn, maar ook de erkenning en de waardering naar de collega's toe voor het werk wat ze doen voor de organisatie en ook voor de samenleving. Dus dit zijn die momenten waar we daar even bij stilstaan. Het is een leuke bijeenkomst. Er wordt gelachen, er wordt teruggekeken en er wordt vooruitgekeken. Weet je, het zijn momenten van samenkomen ook. Dus ik heb vandaag ook benadrukt, wij zijn met elkaar ook een soort familie. En dat familiegevoel hebben we vandaag weer versterkt. Parte mais importante como membro do corpo policial sempre está para ter conexão com a comunidade de Aruba, ser bom amistade e bom laço entre a polícia e a burger, para ter confiança naturalmente, para assim nos porta orelha e oren de nossa organisação, de parte de comunidade. Ik neem dit zeer serieus en nogmaals, dat komt omdat dit de momenten zijn. Als je aan het werk bent, is het heel erg belangrijk dat je je gewaardeerd voelt. En dat er erkenning is voor hetgeen wat je doet. En dat je een perspectief hebt in je werk. En vandaag worden dat soort momenten bereikt. Soms is het een bevordering, maar soms is het ook een uitreiking van een ambtsjubileum. Dus die 35 dienstjaren, ze zijn langer dan de helft van hun leven zijn ze werkzaam bij de politie. En dat is gewoon een enorm hoogtepunt. Dat zijn de schouders waar we allemaal op staan, ook de schouders waar ik op mag staan. Ik kijk enorm op tegen deze collega's, met die hoop je respect. Met de gratitude collega, weet je, iedereen hier vandaag aanwezig, samen met zijn familie, die dank ik voor hun inzet in het politievak, voor hun inzet voor de veiligheid in de samenleving. En voor het werk wat zij daarmee ook verzetten. Daar heb ik enorm veel respect en waardering voor. Dus vooral dank aan de collega's. Dat stond vandaag centraal.